welkom. Hallo. Hi. Goedenavond, welkom. Kirsten. Dit is onze jury. Goedenavond. Goedenavond. Ja, streng, maar ook behoorlijk rechtvaardig. Wie gaat pitchen voor jullie? Ik ga de pitchen. Oké, Ja, succes. dank u. Creative Products denkt out of the box. Creative Products is een denkt vanuit een dagelijkse probleemanalyse naar een innoverende oplossing die in Limburg vervaardigd kan worden. Ook denken we hierbij aan een maatschappelijk doel, maatschappelijk belang. Wij verbinden onze producten aan een goed doel. Nou, vandaag beginnen we met een startend product, de hippe clip. U kent ongetwijfeld het probleem als u uit de douche stapt of bij een wellnesscentra, sportvereniging of op een camping, dat 9 van die 10 keer uw handdoek afzakt. Of erger, uw handdoek op de grond valt. Ja, dan staat u daar mooi poedelnaakt. Om deze vervelende of zelfs beschamende situatie te voorkomen, heeft Creative Products de hippe clip bedacht. De hippe clip is een eenvoudige, schuifbare clip die op een hippe en creatieve manier uw handdoek kan omwikkelen. U blijft in de handdoek en wij gaan out of the box. Dank jullie wel. Ja, ik sla wel eens een handdoek om in een sportschool of sauna, maar hij zakt nooit af. Het is toch gewoon een kwestie van die knoop even en dan zit hij toch goed? Ja, bij mannen misschien wel, maar bij vrouwen komt dat denk ik vaker voor. En vooral als ze de haren gaan feunen of make-up gaan opdoen, dat doen ze niet. Nee. Ik kan me wel een ander probleem voorstellen. Is als ik dan die handdoek om heb hangen als vrouw, dat ik die clip niet kan vinden. Nou, we hebben eigenlijk gewoon een simpele clip van RVS, zodat ook als er in contact komt met water het geen probleem is. En dan zetten we een heel mooi designknop op. En daardoor is het ook gewoon heel mooi om te zien, maar is het ook heel handig om gewoon te vinden en eraf te halen als het nodig is. Ik ga me richten tot de vrouw, want die wordt hier nadrukkelijk aangesproken. Ja, die kent het probleem niet, maar ik ben benieuwd of jullie onderzocht hebben of het een probleem is. Nou, we hebben zelf allebei het probleem. Zij kwam opeens op een dag. Ja. Vloekend en tierend binnen. Ja. Ja, had ze een probleem dat de handdoek afviel. En daar hebben we eens rondgevraagd, hebben we ook marktonderzoek naar gedaan. Maar ongeveer de helft zegt ze van, wij willen het wel gebruiken. En dat is merendeel is vrouw. Oké, ze hadden 3,5 miljoen moeten kunnen verkopen. Zeker. Nee, want jullie gaan alleen in Limburg verkopen. Ja, in Limburg vooral. Waarom? Maar omdat, ja, Limburg, ik bedoel, u kent vast en zeker de reclame Liefde voor Limburg. Nu met die hele wellness gebeuren. En dan hadden wij zoiets van, nou, waarom niet Limburg beginnen? En dan kunnen we later nog door naar Nederland, de rest van Nederland. En misschien nog wel naar het buitenland. En hoe gaat de consument, de Limburgse consumenten, die zijn de eerste doelgroep van jullie, hoe gaat die dat tegenkomen? Hoe wordt dit product bekend? Ons budget nu voor marketingdoeleinden is zeer beperkt. We hebben circa 3000 euro te besteden. En ja, daarom willen wij graag, wij willen hier iets van maken. En wij hopen dus dat als we doorkomen, dat we met het budget daadwerkelijk dit product goed kunnen introduceren in Limburg. Maar waar kunnen ze het dan kopen? Want dat is de marketing, maar het moet ook ergens liggen of te koop zijn. Ja, waar ligt het? Waar gaan we het... We vallen in een geheim overleg volgens mij nu. Ik weet niet waar je... volgens mij drogisterijen en cadeauwinkels en sowieso bij sauna's aanbieden. Ja. Zijn jullie van huis uit designers, zeg maar, afgestudeerde design? Wij zijn allemaal commercieel management studenten en wij zijn heel erg gedreven en enthousiast en wij willen gewoon echt iets maken van onze toekomst. En wij zien dit gewoon echt als de plaats om onze toekomst te beginnen. Helder. Ja. Ik dank jullie wel voor je uitleg. Oké, dankjewel. Fijne dag nog. Dank je. Dank u. En tot ziens. En dames, hoe ging het? Het was een beetje een lastige pitch volgens mij. Hè? Zenuwachtig, ja. Maar ze heeft het goed gedaan. Ja, we doen het eigenlijk vooral voor de ervaring. En, nou, ja, ik ben wel tevreden. Ze heeft me net even een duwtje gegeven en ja, komt goed. Komt goed. Je hebt het heel goed gedaan. Ik ben trots op je. Ja, wat spanning op de lijn geloof ik. Het is wel absoluut toe te juichen dat ook meiden van zo'n, dat ze met iets komen. Dat vind ik geweldig. Ja, zeker. Maar ik denk dat ze nog wat door moeten ontwikkelen. Ja.
ja, de begrenzing op Limburg kwam niet heel logisch over. Zeker niet als je het hebt over badlakens en zo. De social media als kanaal gaan volgens mij de hele wereld over, niet alleen Zuid-Limburg. En als je het aan drogisten verkoopt, dan verkoop je het ook landelijk. Ook niet alleen maar in... Nou, ik zie het meer als een promo-artikel in de wellness. Dat is Ja, heel dat zou duidelijk. Dan leuk moet je zijn, daar gewoon gratis aan klanten weggeven.